Twee mannen raakten maandagochtend gewond bij een ongeluk op de Maas- en Waalweg. Ter hoogte van Puiflijk kwamen een groene Jaguar en een witte Alfa Romeo hard met elkaar in botsing. Hoe dat kon gebeuren is nog niet duidelijk. Het ongeluk gebeurde rond 7 uur 's morgens. Beide bestuurders van de auto's moesten naar het ziekenhuis. Hulpdiensten waren massaal uitgerukt. Daar was ook de traumahelikopter bij om de ambulanceteams te ondersteunen. De Maas- en Waalweg was na het ongeluk enkele uren afgesloten, zodat die hulpdiensten hun werk konden doen. Het zorgde voor een flinke file.